Ik ben weer aan het rennen voor mijn trein. Maar ja, wanneer niet. But we are on our way to Rotterdam. Een hele goede morgen. Mijn naam is Amber en zoals je kunt zien ben ik niet zo goed in plannen. Ik ben namelijk wederom een beetje te laat vertrokken voor de trein. Dus ik moet een beetje rennen en snel wandelen. Aan de andere kant ben ik op zich wel goed in plannen. Want ik heb al een tijdje gepland dat ik vandaag naar Rotterdam ga. Naar een vriendinnetje van mij. We gaan samen sporten en lunchen. En ik dacht, dat is leuk. Ik neem jullie mee. Vind je het leuk om te kijken? Blijf vooral lekker hangen. Pak een kopje thee. Doe een lekker cookie. En dan zie ik jullie zo. En ik heb net al ontbeten, obviously. Dus ik ga jullie nu laten zien wat het was. Havermoutje gemaakt en het is met salted caramel protein, dus dat is echt super lekker in combinatie met die smart syrup en salted caramel. En ik heb een half banaantje er doorheen geprakt en een half banaantje er overheen gedaan en ook nog wat kaneel er doorheen en erop. En dit is nou echt geweldig. En ik heb een hele uitgebreide tutorial gemaakt met hoe ik nou mijn havermoutje maak, dus als je die wil zien moet je eventjes hier klikken. Maar ik ga dit even lekker oppeuzelen en ik heb hier ook nog een cappuccino gemaakt met havermelk. Yummy! De producten die ik net heb gebruikt voor mijn havermoutje zijn van Wimmes Best. En mocht je daar iets voor willen halen, kun je met 20% shoppen met BamiFit20 via de link in mijn bio. En ik raad deze dus echt super erg aan. Mega lekker! Ik begin mijn dag altijd met een groot glas water. Aangezien ik zo voor de eerste keer in 100 jaar weer iets speciaals heb, want ik was dus ziek de afgelopen weken, heb ik mezelf eventjes mooi gemaakt en heb ik ook sieraden aangedaan. En ik probeer thuis ook altijd sieraden te dragen, want dan voel ik me toch weer een beetje fresh. Een paar van mijn lievelingssieraden komen van Anna Luisa en ze hebben mij nog een paar sieraden opgestuurd, dus daar ben ik echt super blij mee en die ga ik ook eventjes aan jullie laten zien. Anna Luisa is een merk uit New York en het is carbon friendly, wat betekent dat je eigenlijk een soort van wereldverbeteraar bent als je daar iets haalt. En het is allemaal super hoge kwaliteit. Ik heb bijvoorbeeld deze armband de vorige keer gekregen en die draag ik letterlijk al elke dag sinds toen, dus dat is alweer een paar maanden. Dus ja, ik ben er gewoon echt helemaal enthousiast over. Vandaar ook dat ik eigenlijk een armbandje zocht die hier heel leuk bij staat, omdat ik deze dus elke dag draag. En toen heb ik deze dunnere uitgezocht. En ik vind hem echt super schattig en je kunt hem hier ook verstellen per verschillende maatjes, zeg maar. Dus hij past altijd perfect. En die vind ik echt super leuk samen en je krijgt alles ook in een super schattig zakje. Ik kon mezelf ook absoluut niet inhouden om alles nog niet te dragen, want ik ben helemaal verliefd hierop. Alleen mijn hoofd was vorige week nog niet helemaal cameraproof. Wat ik ook heb gekregen zijn deze twee ringen. Ik zal deze even laten zien. Dit is zo'n gedraaide rope-achtige ring. En je hebt een dikkere en een dunnere. En ik heb hier de dunnere. Dus die is niet te lomp, zeg maar. Alleen wel gewoon echt ziek cute. Als je scherp wil stellen. Anyways, ja, hij is gewoon echt super mooi en hij zit ook heel erg fijn. En deze heb ik ook gehaald. En die heeft dus zo'n platte detail erop. Echt, I love it. Dus die vind ik super leuk om te combineren met wat kleinere ringetjes. Dus dan heb je een beetje een statement ring met nog iets kleins erbij. Dus very, very cute. En nog een stapel die ik heb gehaald waar ik helemaal enthousiast over ben, is deze platte. Deze is echt perfect voor als je meerdere kettingen bij elkaar wil hangen. Deze heb ik de vorige keer bij hen uitgezocht. En die vind ik dus ook super leuk om samen te dragen. En de vorige keer heb ik ook deze gehaald. Ik dacht, cute, want dit vlindertje had ik nog. Dan match je dat weer en dan helemaal cute. Mocht jullie ook eens willen halen bij Anna Luisa, dan is er een linkje in mijn bio. En er is momenteel ook een sale op de website March Madness. Eigenlijk is dit gewoon het ideale moment om eventjes een kijkje te nemen. Ik ben helemaal opgeblinkt, dus ik ga lekker naar Rotterdam. Hey guys, deze prachtige reis is onderbroken aangezien mijn trein vertraging had en ik daardoor mijn overstap miste en ik nu helemaal via Utrecht naar Rotterdam moet. Dat is een beetje gek. Maar ik heb wel een snack, want ik heb altijd honger. Dus ik heb deze gerookte zalm, egg wrap, een egg wrap met zalm en er zit ei tussen en spinazie. Super lekker. Dus die ga ik even opsmikkelen. Het is echt ziek lekker. Het smaakt een beetje naar pannenkoek of zo. I don't know. I like it. Kijk hoe vet deze sportschool is.
Deze kleedkamer is groter dan mijn sportschool normaal gesproken. En we hebben hier Jamila! Hallo! Stel je voor! Hi, ik ben Jamila en ik ga vanavond weer met Anne samen sporten. En volg me op Instagram, 3 Bar Fitness. Ik zal het hier neerzetten. Ja, top. Yes. Best in smaragd. En de legging. Yeah. Let's go. Nowadays nothing really is ice. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's ice. I got wifey on blingin', she icy. Freeze, photo, please, no photos. No, jeez, no, please, no photos. Hit the door and the domain just Senison. Whole team here, money some Senimus. Still young but I move like a veteran. New deal to my lawyer to Senator. If it down in my management, I'm just warming up a way to lie. Old producer saw the numbers one Senimus. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring and you tough enough. Wanna get you new things with your pockets dull. Run it up, I used to be quiet and out of luck. Now I move up and move humble cause the hate and the jealousy, my mama telling me count up your blessings and run it up. Nowadays nothing really is ice. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's ice. I got wifey on bling and she icy. Freeze, photo, please, no photos. Jeez, no, please, no photos. I keep giving game away, I put game on layaway. Paid to play today, I get paid to stay away. I get paid on rainy days, I might make it rain today. I got paid off pain today, thought it'd take the pain away. In my own lane, finger roll, I would never sell my only soul. Heard your whole team was for sale, heard it's on the market for the low. Who the realest, we might never know. All this acting, you gon' play a role. Give you the world when they sign you up. Try you out and then they line you up. Ooh. Now you're looking hungry, ribs are touching, need some food. Aanschouw, we hebben een chia pudding met kiwi en mango en homemade granola. En een, geen idee welke domein was, deze volgens mij, een matcha met kokosmelk. Ziek lekker. Dus dit is de post-workout lunch-ish. Yes! Ik zit in de trein terug en ik heb mijn lievelingsreep van Mimmus Best. De coconut vind ik echt super lekker. En het is al 6:30, maar voordat ik thuis ben is het 7:30 en ik heb honger. Dus ik eet eerst deze en dan ga ik strakjes gewoon wat later weer avondeten. Kijk hoe zacht dit is. Echt top. Ik ga trouwens voor een halve, want een hele vind ik wel veel, aangezien ik dus over een uur of zo wil eten. Ik heb net eventjes bij Centraal Station bij Julia's een pasta gehaald. En het is een volkoren vervallen vega bolognese. Met pulled oats zit erin blijkbaar. Want het is al 7:30, anders moest ik nou nog gaan koken. En daar had ik echt even geen trek in. Dus dat ga ik even opeten. En dan ga ik daarna meteen deze video editen. Want ik heb heel de week het super druk. Dus dan is het gewoon gelijk out of the way. Dus ik ga vanavond dit al editen. En ik ga nu eventjes een aflevering van The Bachelor kijken. Ik kijk naar dat Belgische seizoen met Fabrizio. En die heb ik dus nog niet gezien. Het lijkt me super leuk om dat te volgen. En ik heb ook net Prins Charming gekeken toen ik ziek was. Dus, maar ja, ik heb nou 1 aflevering van The Bachelor en dan ben ik weer bij. En dan kan ik weer leren. Maar ik moet en zal het nu kijken, want ik loop echt al een week achter. Ik bedenk nu, morgen komt zelfs op de volgende. Zover loop ik achter. Dus, dat ga ik lekker kijken. Later! Als toetje heb ik nog even een beetje Alpro sojakwark gepakt met wat mandarijn en wat granola van My Misty. En ik had zin in chocola en iets zoets, dus vandaar dat ik even dit heb gemaakt.
Super lekker. Nou, vrienden en vriendinnetjes, dat was hem weer voor vandaag. Ik heb de edit zo goed als af. Ik heb hem in één keer doorgepakt en we hebben het afgekregen. Dus ik ben trots op mezelf. En ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vond je deze video nou leuk? Vergeet er vooral even een duimpje achter te laten. En een reactie, daar help je me echt super erg mee. En ik vind het ook echt super leuk om terug te lezen wat jullie ervan vonden. En als je nog verzoekjes hebt voor een volgende video, laat het ook vooral eventjes weten. Dan kan ik er ook mee aan de slag gaan. En voor nu zeg ik, ladies alligators, en tot de volgende.